heb een petitie mee voor jullie om te vragen aan de politiek, als je die ondertekent, om te zorgen dat jullie eerder kunnen stoppen met werken. De actie kan op een soort stiepenrekken hier bij de bouwvakkers. Ze nemen de info in ontvangst. Sjoggen naar een promotiefilmpje van het boen. Voor veel zware beroepen is dit niet haalbaar. Dat geldt ook voor de bouw. En zetten haar een handtekening onder de petitie. En de mensen tekenen eigenlijk bijna direct. Ze willen wel vaker dan 1 keer tekenen, bij wijze van spreken. Want het is echt een item wat gewoon heel duidelijk bij ze speelt. Ja, want zo'n seksisteren partij, dat wordt moeilijk altijd, vind ik. Doe mijn best, maar het zal wel heel moeilijk worden, denk ik. De zorgen speel je net alleen bij de oudere bouwvakkers. Het is ook gewoon wat je in elke keten ook de jonge bouwvakkers ziet. Want die ziet ook de oudere collega's en die ziet van ja, zo wil ik het niet hebben straks. En voor mij wordt het straks nog langer. Een oor vakleren wordt neemt als alternatief. Maar op een bouw is dat geen serieuze optie. Ik kan wel zeggen, we moeten dus al omscholen, maar wat maak je dan weer? Dat had voor die laatste jaren en ik had geen doel meer, toch? Nee, ik zou net weten wat ik me nog wel eens waar moest. Echt net. Nee, ik zou het echt niet weten.